De zin skient, de maaitijd komt eraan. En dus wienen Joert en protte mensen op stap. Het mooie waarin. Gewoon kiezen voor de relax staan op een terrasje. Wilst oren actief de natuur ingaan. Voor alle jaren geldt, geniet je. Echt weer het bos in voor een lange rit is de eerste keer weer sinds van het herfst. Ja. Naar uitgekeken? Ja, zeker. Ja, en de paarden ook. Die lopen anders de rondjes in de bak en anders wel een klein ritje. Maar dit vinden ze ook heerlijk. Ja, samen er lekker op uit. Dan krijg je echt een verjaardagsgevoel. Naar Uitsjoen? Ja. We gaan wel net een drege winter gehad, maar nou maar deze zinnen er weer bij, ja, dan ben we wel weer klaar voor het verjaardag. Kele takken, gielbrune paden. De natuur liekt het op het stuit nog in winter staan. Maar dat is misschien. Je ziet het nog net echt onder BM, maar het is er zeker. Want ik hier even met BM, je ziet de bladjes er alweer uitkomen. Het eerste jonge leven, dat komt bij de voorschijn. Nou, als ik nou even naar de BM zie, het lijkt nog zo deer, maar we pakken even zijn takje. Ik pak hem even. Ik hier en dan zie je het groene leven er weer op. Dus eigenlijk de hele natuur, die staat te springen. En vooral met dit waar, het wordt nou correct even en het komt bij de voorschijn. De natuur rint een beetje voor op het normale schema. Maar dat is nevens de kennis net echt een probleem. We hadden al een vrij redelijk seizoen. Het is al januari, februari is redelijk koud geweest. Dus het is net zo dat de planten hier betiet binnen. Nou baast de meid het los. Nou, volgens mij kan het net volle kweer meer. Of ik geen strenge frost krijg. Dus het mag er nou komen. Ik bij Skiepskooi de Wilde Weide bij Tjalbert vernemen ze de maaitijd. Jet het er nog heel tijd bij, lampjes en farrier? Ja, natuurlijk. We gaan niet in oktober of in december lammetjes produceren. De natuur wil dat niet zo heel goed. De bronzigheid van de schapen die valt zo'n beetje in het najaar. Dus dan krijg je de lammetjes in het voorjaar. Zo werkt het bij ons ook nog. En wanneer mag je deze nou naar Boetenta? Nou ja, van deze precies weet ik het niet. Want dat bekijken we een beetje van week tot week. Maar we hebben nog steeds schapen die buiten lopen. Die we nog binnen moeten halen om af te lammeren. En dan schuiven we ook een groep schapen met lammetjes zoals deze. Die schuiven we dan naar buiten. Dus die staan nu alweer in de wei te springen.